De goede doelen van het PNM Hoes. En we blikken even terug samen met Ben Bakens, Peter Hermans en Ricardo Gerrits. Welkom heren. Ja, hoe was het, Ricardo, om met jou te beginnen? Want je kwam als laatste hier binnen. De kleine ligt nu lekker op bed? Ja, precies. Nee, hij is net uit bed. Oh, net uit Ja, bed. ja. Dus alles is geregeld? Alles is geregeld. Ik zit hier lekker rustig. Maar even terug naar het PNM Hoes. Het is alweer eventjes geleden. Hoe was het? Ja, mooi. Het was een mooi evenement. Het is goed ontvangen in de regio. Ik moet zeggen dat iedereen zich eigenlijk door de hele gemeente heen heeft ingezet. Van de scholen tot de verenigingen. Dat iedereen zijn steentje heeft bijgedragen. En vele handen maken zo licht werk. En is er iets heel moois uitgekomen. Ja, ik ben natuurlijk weer even nieuwsgierig. Hoeveel marathons ga je dit jaar lopen? Ik heb er 3 gepland dit jaar. Kan misschien dat daar nog een 4e erbij komt. Welke? Ik loop Rotterdam, Berlijn, New York en misschien nog een 4e. Maar dat ligt er een beetje aan. Ben Bakers ooit een marathon gelopen? Geprobeerd, maar mijn lichaam kon dat niet. Maar wel echt geprobeerd? Nee, ik heb heel veel gelopen toen ik met mijn actieve voetbalcarrière gestopt ben. Ja. Ben ik gaan hardlopen en ik heb een halve marathon, dat doe ik zomaar. Ja. Maar als ik kan te weinig drinken onder het rennen. Ja. En dan lukt het Dat is niet. finesse. Ja. Ja. PNM Hoes, het Wensambulance, veel geld opgehaald. Ja. De teller stond op 17.000, ik moet even kijken, €328. Ja, hoe kijkt u daarop terug? Wij kijken daar als stichting heel erg tevreden op terug. Ja. Een mooi evenement geweest. Waar ik zelf heel erg blij om ben, is dat er ontzettend veel vrijwilligers van ons hun medewerking daaraan hebben toegezegd. Daar ben ik erg trots op, moet ik zeggen. En het hele gebeuren aan zich, het was goed georganiseerd. We hebben ons daar eigenlijk ook kostelijk vermaakt. Ja. En dan met een eindbedrag van ruim €7600 voor de Wensambulance Limburg. Ja, wat voor de mensen die het niet weten, het hele bedrag was 17.328 voor Kika en voor Wensambulance. Maar die verdeling was niet door het midden, hè? Nee, maar dat was bekend, hè, want je kon of voor Kika of voor de Wensambulance storten, maar je kon ook voor gezamenlijk storten. En dat heeft de organisatie prachtig uitgezocht. En wij zijn heel tevreden met het bedrag wat we gekregen hebben. Ja. Iemand die ook volgens mij heel tevreden was, is Peter Hermans. Toch? Zeker. En ik heb een donkerbruin vermoeden dat als zometeen gaan wij onthullen, voor de kijkers moeten nog even wachten, dat er eigenlijk nog meer bij komt. Ja, dat klopt. Ja. Ik zit namens Stichting Magic Pelemaas. Ja. En wij hebben afgelopen jaar de Winter Magic Pelemaas georganiseerd. Ja. En ik moet zeggen dat het een zeer succesvol event was hier in de gemeente Pelemaas. Ja, dat is nog te zacht uitgedrukt, hè? Want eigenlijk... we zijn een beetje bescheiden om het zo te zeggen, maar we hebben wel veel werk aan gedaan. Maar de geluiden of de terugkoppeling wat wij krijgen rondom ons heen, dat is echt fantastisch. Ja, wat kregen jullie te horen eigenlijk? Want voor veel mensen was het een verrassing dat het überhaupt georganiseerd werd. Dus dat is natuurlijk nog nooit geweest. Maar wat waren de geluiden? Nou, dat is wel eens een keer geweest. Dus 20 of 22 jaar geleden is dat ook eens een keer in Panningen geweest. Ja. Wij hebben dat bewust als Pelemaas hebben wij dat naar buiten gezet. Ja. En, heel veel werk van tevoren, maar we hebben echt naar alle leden van de stichting hebben echt behoorlijk hun bijdrage gedaan. En we hebben een fantastisch event daar neergezet, ja. Ja. Wat waren de reacties van de ondernemers? Want dat is toch eigenlijk iets vanuit het centrum Panningen. Ja, kijk, het grootste probleem was de parkeergelegenheid natuurlijk. Dat was het grootste probleem. Daar waren de ondernemers ook best wel tegen om zo'n event te organiseren. Ja. Omdat het ook nog iets meer dan 3 weken blijft staan. Met opbouwen en afbreken ben je 5 weken toch dat het Raadhuisplein helemaal bezet is, om het zo te zeggen. Er was in eerste instantie veel tegenspraak, moet ik zeggen, van ondernemers. We hebben allemaal een gesprek mee gehad, maar dan heb ik het over het Raadhuisplein natuurlijk. Ja. En wij hebben een evaluatie na het event hebben wij gedaan. En ze waren wel positief verrast. Goed georganiseerd. En zijn er zelf bij die hebben een excuus aangeboden omdat ze zo fel waren. Dus die zeggen nu wel van ja. Dus er was eigenlijk op voorhand veel weerstand, als ik zo in het centrum merk. Maar je bent ook ondernemer in het centrum, hè?
Ja, ook ja. Was je er Klopt. tegen? Nee, ik was er zeker niet tegen. Ik ben ook een paar keer geweest en ik heb me kostelijk vermaakt. Dus ik juich het alleen maar toe. Kostelijk vermaakt? Ja. Omdat mensen tegen waren? Nee, op het evenement zelf. Oh, Ja, over het ja, evenement ja, zelf. Maar nou, er waren er ook mensen voor waarschijnlijk, of niet? Ja, daar waren er heel veel voor. Ja. Maar goed, je moet je weet dat, de minpunten en de pluspunten moet je dan natuurlijk allemaal met elkaar vergelijken en met elkaar bespreken. Hè. Ja. Dat heb ik ook tegen de ondernemers gezegd. We blijven gewoon in talking. Ja. Voor te kijken dat we toch iets kunnen organiseren waar iedereen tevreden over is. Ja. En ik denk dat we daarin geslaagd zijn. Het is een hele tijd geleden, dan werd het nu weer georganiseerd. Ik kan me voorstellen dat ondernemers misschien een beetje huiverig waren in het begin. Maar nu is het georganiseerd en volgens mij hoor ik nu alleen maar lovende woorden. Ja, Dat betekent dat we natuurlijk allemaal weten, tromgeroffel, komt dit volgend jaar terug? ja dat is wel de insteek. We moeten nog 2 evaluaties doen met partijen die ook een zeggenschap in hebben, zal ik maar zeggen. Welke partijen zijn dat? Ja, dat is de gemeente. Oh, Ja, die moet er ook iets van vinden natuurlijk, hoe het georganiseerd is en hoe het gegaan is. Die evaluatie die moet er nog plaatsvinden. Maar wij als stichting van Winter Magic Pelemaas zijn wel voornemens om het weer dit jaar weer, maar dat is dit jaar dan, weer te organiseren. Ja. ja, op dezelfde manier? Of gaan we nu die hele parkeerplaats in beslag nemen? Ja, je loopt voor. Hoezo? Ja, je loopt Is dat voor. een serieuze optie? Dat is zeker een serieuze optie. Wordt die maar- baan dan groter? Ja, nou de schaatsbaan hoeft niet groter, dat denk ik niet. Maar er moeten wel meer faciliteiten in komen. Ja. Zoals toiletten en noem maar op. Dus we hebben heel veel Ja. opmerkingen uit onszelf, wat Ja. we wel als verbeteringspunten willen meenemen. Ja. Ja. Dan kan ik me ook voorstellen als zoiets georganiseerd wordt in Panningen, dat spreekt zich rond. Daardoor gaan mensen toch eerder winkelen. Of ben ik te hoopvol in Panningen? En is het toch ook goed voor de ondernemers? Dan moeten ze maar wat verder lopen, Ricardo. Dat is altijd goed hoor. Ja, en ook voor de ondernemers op het plein. Ik denk dat de schaatsbaan heel veel extra attractie veroorzaakt voor die ondernemers. Dus Ja. ik denk dat ze daar alleen maar positief tegenover moeten staan. Ik denk dat ze er achteraf ook wel hebben gezien hoor, dat het een positieve bijdrage Ja. was. Ik weet dat je kan rennen. Ik weet dat je kan voetballen. Hoewel je er wel eens ernstig geblesseerd bent geraakt op het veld, kan ik me ooit herinneren. Maar kan je ook schaatsen? Ik heb op de schaatsbaan gestaan, maar dat was wel met gewone schoenen, want we hebben het curlingtoernooi hebben wij gedaan. Dus ik heb nog niet op de schaatsen gestaan, dus ik heb geen idee. Heb je geveegd, zeg maar? Ja, met die curling dingen. Dat was moeilijker dan gedacht trouwens. Ja? Maar het was wel leuk. Ja, ja. Want dat curling is er ook bij, behalve schaatsen. Ja, we hebben verschillende activiteiten in de horeca, maar ook de curling, want dat was echt een succesvolle activiteit Ja. buiten het schaatsen. Die 4 avonden waren ook zo vol, om het zo te zeggen. En dat was, de horen ook alleen maar lof. Het is alleen jammer dat je niet geschaatst hebt, want ja. Ja, nou, als jullie het dit jaar weer organiseren, dan ga ik op de schaatsen staan. Binnenkort de Olympische Spelen, ga je het curling volgen? Nee, net te ver. Nou, dat gaat net. Ja. Ja, het is te proberen. Dus het komt terug. Dat is in ieder geval al Nou, je goed. zegt het wel zo definitief, maar we zijn dan Ja, de gemeente die is er toch voor de inwoners, of niet? Het is voor toch de hele andersom? gemeente, hè, voor de hele gemeente Pelemaas. Ja, Zeker. ja, maar die gemeente is er voor de inwoners. Als de inwoners dat willen en de ondernemers, dan is het toch een fluitje van de cent? Ja. Ja, nu ben ik stil. Ja, oké. Maar even terug naar het PNM-hoes. Dat bedrag was niet het eindbedrag. En dan moet ik even nadenken. De Magic Pelemaas is voor het grootste gedeelte ook opgezet door vrijwilligers. Kun je uitleggen hoe dat werkt? Ja, Winter Magic, want wij zijn een stichting, Stichting Magic Pelemaas, maar wij hebben dat georganiseerd als Winter Magic Pelemaas. Wij hebben heel veel vrijwilligers toegeëigend, zal ik maar zeggen, die ook vrijwillig opgegeven hebben, maar die zijn gekoppeld aan verenigingen. Ja. Verenigingen, stichtingen, noem maar op. Die krijgen vergoeding. Die vergoeding gaat ook naar de stichting of naar verenigingen. Maar er zijn heel veel vrijwilligers die zeggen van, geef hem maar een goed doel. Ja. En daar, namens die vrijwilligers, zit ik hier aan tafel. Oké. Hou het nog even vast, want het geld, waarvoor wordt het besteed? Bij de wensambulance, waar gaat dat dan naartoe? Wat wordt daarmee gedaan? Uiteindelijk wordt er, het belangrijkste doel is natuurlijk om wensritten te vervullen. Ja. Dus daar zijn wij geld aan kwijt. Onderhoud, auto's, brandstof en dat soort dingen. Ja. Daar gaat eigenlijk alle geld naartoe. Ja, er is veel geld voor nodig. Ja. En voor Stichting Kika, ja, het is misschien een open deur die ik intrap.
Maar waar wordt dat geld aan besteed? Ja, voor Kika gaat het voornamelijk dan naar onderzoek en genezing. En dan juist in de vorm dat op dit moment ligt het genezingspercentage op 81%, is naar 83% gegaan. Het gaat nou naar 86%. Maar ze weten dat 100% dat mogelijk is. Alleen het geld is er niet om dat te realiseren. Dus er moet gewoon zoveel mogelijk en zo snel mogelijk geld komen om dat naar die 100% te krijgen. En daar draagt het dan aan bij. En blijf jij die ambassadeur voor Stichting Kika, ook dit jaar, als je gaat Zeker, lopen? ja, zeker. Dus gaat niet voor jezelf lopen, maar Ik ook... ga alleen voor Kika. Ja. Ja, Peter, ik denk dat zij op het puntje van de stoel zitten. Jullie weten het bedrag ook nog niet, hè? Wij weten het bedrag ook niet, want we mochten van tevoren niet kijken. Dit komt nog bovenop het bedrag van €17.328. Ja, hoeveel komt daar nog bij, Peter? Ja, in eerste instantie wil ik even de vrijwilligers bedanken natuurlijk. Hè. Ja. Die zeggen van geef het maar een goed doel. Wij hebben het bedrag als stichting hebben wij wel afgerond. En we hebben het gesplitst in 50%, 50%. Ja. Dus niet die verhouding wat jullie vertellen, of wat net aan tafel wordt verteld. Ja, wat is het bedrag? Dat is €500 voor de wensambulance. Kijk. Dus ik geef het, als ik dat zo mag overhandigen. Zeker. En dan ook nog €500 voor stichting Kika. Dus Hartstikke bedankt. ja, Dankjewel. geef het even symbolisch zo af. Zeker. Ja. En ja, steeds goed. Komt heel goed terecht. Ja. Zeker weten. Een reactie, Ricardo? Ja, fantastisch. Fantastisch. Het is een heel mooi bedrag. Het is een hoog bedrag. Ik had ook niet verwacht dat het deze hoogte zou zijn. Ja. Dus ja, ik ben ontzettend blij mee. Ja. Ja. Voor jou, Ben? Ja, wij zijn er ook heel erg blij mee. Hè. Ja. Kunnen we weer een aantal wensen vervullen Ja. waar het ons uiteindelijk om te doen is. Ik was even bang dat het een heel vreemd bedrag zou zijn, waardoor ik heel snel moest gaan tellen. Maar dit wordt heel makkelijk. Het totaalbedrag komt dan uit op €18.328. Ja, fantastisch. Het PNM-hoes en een schaatsbaan die waarschijnlijk voor 99,9% terugkomt in Panningen. Nee, gemeente Pelemaas. Hè? Gemeente Pelemaas. We zijn breed georiënteerd, dus gemeente Pelemaas wil ik daar wel graag benoemen. Ja. 1 februari. Je hoeft er niet over te beginnen, maar ik vraag het toch. Word jij de nieuwe centrummanager? Ja, als jij al met zo'n succes begint als die schaatsbaan in de gemeente Pelemaas. Ja, dat is een goede start om te beginnen, hè? Ja, ik denk, ja goed, Petra Verburgt die ga ik opvolgen. Ja. Ze gaat terug naar Kessel en ze heeft al een hele goede job gelegd in Panningen. Mhm. En dat ga ik voortzetten, dus ja, ik heb er wel zin in, ja. Ja, Dus, nou dan wens ik je heel veel succes. 1 februari gaat dat dus beginnen, dus volgende week al meteen. ja, dat is volgende week al, ja. En wat is het eerstvolgende evenement in het centrum? Volgens mij is het hemelvaart, hè? Moet ik even zelf denken. Oké. Ja, vanaf 1 februari ben je pas in dienst, dus daar Ja, ga je serieus over nadenken. Ik moet de agenda nog even doornemen, ja. Ja. Dankjewel voor de komst hier naar de studio. En ja, heel veel succes met jullie acties.